We zitten hier in het geboortehuis van schrijver Ernest Klaas in Zichem. En de kleine Nest heeft hier 's avonds vaak rond het vuur gezeten om te luisteren naar spannende verhalen. Een tv was er niet, dus de mensen waren maar al te blij als er een goede verhalenverteller binnenkwam. Wie hier heel vaak heeft gezeten is Wannes Raps. Klaas heeft zelfs een hele novelle aan de man gewijd, waarin hij Wannes neerzet als een iets wat zonderlinge, maar toch erg intrigerende figuur. Niemand weet waar Wannes Raps is geweest. Hij heeft zijn stroperskleren aan. Niemand weet waar Wannes Raps is geweest. Zijn ogen staan groot en hij kijkt naar de maan en hij zwijgt. Niemand weet wat Wannes Raps heeft gedaan, maar zijn buidel zit weer vol. Een vis of een vos, een konijn of een haas. Hij slacht een lam voor de mensen als de kermis weer komt in dit land. Wannes was een landloper en een stroper en daardoor maakte hij 's nachts heel wat avonturen mee. Zo werd hij een hele nacht lang achtervolgd door de geest van een groene jager. Zag hij heel regelmatig dwaallichtjes die hem poogden te lokken naar een dodenrijk. En nachten aan een stuk zag hij, telkens op dezelfde plek, een doodskop over de weg rollen. Als Wannes daarover vertelde, dan hingen de mensen aan zijn lippen. En de kinderen wilden dan maar al te graag meeluisteren. Niemand kent de echte naam van Wannes Raps. En echte vrienden vragen niets. Iedereen kent een verhaal van Wannes Raps. Hij kijkt in dat vuur, ik vraag me af wat hij daar ziet, maar hij zwijgt. Wannes Raps joeg de mensen dan wel wat schrik aan met zijn spannende verhalen, maar zelf was Wannes ook niet vrij van angsten. Hij had daar echter een remedie op gevonden. Als hij het zelf te benauwd kreeg in het bos 's nachts tijdens het stropen, dan zei hij zijn zelfgeschreven paternoster op. Een zeer lang gedicht vol vreemde en zichzelf tegensprekende situaties waarvan de mensen in Zichem vroeger ganse lappen van buiten kenden. Het begon als volgt. Hoctus boctus, een kalversteer die gekrokt is. Haat, kwaad, kwelliaat, botermelk en rapzaad. Als ze die woorden uitspraken, verdween al het kwade. En als hij spreekt, dan wordt het stil rond Wannes Raps. En we beven allen mee. Van duivels en lichten, hij kijkt in mijn ogen. Misschien hoor ik in de oren dit verhaal beter niet. En als ik groot ben, wil ik zijn zoals hem. Er is geen één zoals hij. Als ik groot ben, wil ik zijn zoals hem. Donker, moedig, goed, rechtvaardig, vrij.